Zo'n chica, dat is een boerboel. En uw boerboeltje is 3 jaar oud. En uw Steefje die is zwanger. Wij wisten natuurlijk ik net van hoeveel pupjes. Toen het zover wie, ja, dat wie een hele nacht wie dat en een hele dag, 24 uur ben we aan de gang geweest met haar. Eerst wie een stuk of 4, 5. Nou, daar zit er maar weer 2 uurtjes tussen. Toen kwam er weer eens 1 en 2. Dat op een gegeven moment we dachten, nou, 3, 4, nou, het houdt nou wel op zeker. Nou ben we er wel. En toen kwam er weer 1. Dat op een gegeven moment we dachten, wat is dit? Nou, en tot 's nachts, bijna 12 uur, weer de laatste. Nou, en toen gingen we allemaal gingen wij Santje mooie pupjes. Dat was natuurlijk een hele verrassing weer dat. Santje en pups, dat is heel uniek. Dat komt nooit voor. Bijna nooit. Kent Chica het wat hoor, want Santje en pups, dat is een heleboel. Het is een heleboel, daarom dat wij het flesje er hebben bij. Nou, de jest het wel, nou jongen, komt er gewoon. Ja. En ik ben een surrogaat, mem. Dus ik ren je de hele dag een mooi flesje rond. En ze met ongeveer 4 keer daags krijgen ze van mij het flesje. Gewoon voor het bijvorjen, dan moeten ze een beetje groeien. Anders dan groeien ze net. Tobias, was even een flesje heel voor mij? Die, en dan krijgt hij die. Nou heb je Santje en puppies op dit moment en dan gaan ze azen weer voort. Wat vind je ervan? Ja, het is best wel moeilijk, want de rek is er best wel ongehecht. Maar we houden zelf echt niet in. Dus ja, dat is dan wel echt wel makkelijker voor Chica. Het is wel zo dat wij straks mooi spiet geen beestjes natuurlijk moeten we ze loslaten. En weet je wat het is? Het is verslavend. De een is verslavend hier aan, de oor is daar aan en wij zijn verslavend aan de boerboel. En ja, dat is het nadeel als je een nestje hebt. Dan denk je, oh wat is dit mooi dat liedje spul. Dus dan denk je, nou zullen we maar 1 houden en zo langzamerhand hebben we direct dus mooi dissen erbij. 4 stuks. En ja, je moet ik net de volle nestjes krijgen, want dan op een gegeven moment rint het helemaal uit de honger natuurlijk. Want als je van elk nestje 1 houden, dan heb je straks een heel pensioen, mijn hoentjes. Dus dan ben je eigenlijk boer, mijn hoen. €16,48 alstublieft. En hoe vregen wij dat nou? Hij mooi hè, hij mooi erbovenin. Wij hebben een winkel hier in Balk, het is Genkenhuis. En we zitten in de buitengut en huishoudspullen. En ja, op dit moment zitten we in de 4 december drukte en dan heb je wel eens een voorraadje uit papier en dat moet wel weer eens vet. Dat breng ik zelf altijd vet. Mijn eigen vervoer, maar de benenwagen, want het is een leuk stukje innemen en de band mij altijd graag heeft mij, dus daarna ken ik helemaal uit mij. Doe maar. Als je nog een zaak hebt, ben je altijd aan het werk. Maar de band heeft dan altijd te weinig tijd, zeg maar. En op het moment dat de band in mij binnen heeft, even een kwartier met de band alleen. En dat is ook een ongeluk. Nou, mag je erop klimmen, lieverd. Zit het goed? Vetsjes recht, in het midden. Vetsjes in het midden. Betekent. Goed zo. Dus die vetsjes wel even in het midden, hè, lieverd? Dat is het vast nou, hè? Dan maak je wel rug, man. Hoe komt het van die zwarte broek, hé? Wie staat net?
Hoi. Nou, een beetje lijst in de zin, hè? Ja. Ja, het is hier meestal een beetje druk, hè? We hebben altijd één minuut. En dat doe je hem altijd op deze wijze? Ja, doen wij al een eerste trein heel op deze wijze, ja. En hoe zit ze aan? Ja, toen maar liet we altijd graag mijn huid mee. En toen dacht ik van nou, dat zeg ik wel op het oor. En toen het water waren heel weer koer, dat ik heel mooi. Inmiddels is het 5 en is het ritje wat zwitter worden voor mij, maar het lukt nog steeds. Dat hoeft net zo vol te doen, hè? Wat moest er altijd doen? Gewoon lekker. Zitten. Zitten. En langs wie haar huis rennen wij altijd langs heen? Bent het toch? Een paar keer in de week of zo dit dan? Ja, Of, ongeveer 2 keer in de week. Dan hebben we het een doos vol en dan geven we die kant weer uit. Zo, er komt niks om. Het treffende dat je het heeft. We worden in ieder geval net diert. En op deze manier gooit in de container bij de voetbalveld. Daar heeft de lokale vereniging er ook nog wat willen van. Die kunnen we centen voor krijgen. En wij hebben een mooi loopje. Zo, dat zou eens even. Is dat de kerstje erin dan? Kan die er nog in? Zo, die past nog wel. We hebben nou kleren, hè? Die hebben lekker een huis. Die hebben achter de koffie, jongen. Lijst er wel koffie? Nee, wat was dat dan? Ranja.